Dus op deze locatie is feitelijk de terminus van de lijn 10. Maar met de vernieuwing heb je dus de hubs dat je veel verder kan reizen, zoals Walzoordendorp en natuurlijk ook Waterzande. Aan de rechterkant heb je hier de N689, dus een snelle verbindingsroute met Hulst. En ik heb dus al Waterzande in zicht, dus je kan spreken van Waterzande tot Hulst, 16 kilometer gemiddeld. Ja, voor de grens kan je zeggen 20 kilometer, iets boven de 20 kilometer en je bent in België.
is ongelooflijk die rust hier en het natuurlijk geluid. Natuurlijk, nu heb je de werkzaamheden. Het is wel vandaag een zondag. Maar bon, dat is een ongelooflijke zone hier om te fietsen, om te wandelen. Ook de verbinding verder naar Terneuzen op. Dus er komen ook nieuwe droomvluchten, maar het weer moet wel ideaal zijn. Er is momenteel veel wind, ook wel aangenamer bij met de zon erbij, dat is wel een feit, maar hier heb je dus ook wel een pracht van een posteroverzicht. Echt mooi om te zien op bepaalde droomvluchten van mij heb ik ook gemaakt enige tijd terug bij mooi weer. Zo, hier nog even de hub. Belangrijk, dus ik kan vertrekken van dit punt en rechtstreeks afstappen aan het winkelblok, kan je zeggen, van Kloosterzande. Het Marijkeplein. Dus ik ga de informatie is ook beschikbaar via een short video. Opnieuw de mooie afwerking en ook ja, de nutsvoorzieningen zoals die ondergrondse parkeergarage, dat is toch ook allemaal wel een meerwaarde. Natuurlijk, alles is terug te vinden via de website. Hè. Persoonlijk bijzonder mooi vind dat het geen kazerne is.
Daarmee bedoel ik, je hebt soms van die nieuwe woonwijken, woningen allemaal in dezelfde stijl. Hier heb je echt het verschil. Ik zeg, iedere woning is wel uniek als het zo zit. En ook het verschil van kleur en de afwerking. Ik vind het echt bijzonder prachtig. Even een zicht op het appartementsblok en de huidige werken dus die verder gaan. Hè. Ook opnieuw via de Flixtaxi kan je dus snel vertrekken naar Kloosterzande voor het winkelblok, daar die plaatselijke supermarkt, maar ook evengoed naar de stad Hulst centrum en zelf naar de Klinge, al in België net over de grens, dus bijzonder praktisch te reserveren, 30 minuten vooraf, minimum 30 minuten. Moet ik zeggen, het is bijzonder goed de dienst, ik heb er al gebruik van gemaakt. Echt zeer goed, van hub A tot hub B.
Ja, dan zoals gewoonlijk even een beeldje op de deelfietsen, dus ook ter beschikking naar Hulst, busstation. En de mogelijkheid ja, te vertrekken naar Hulst, of eventueel ja, natuurlijk ook de havenfort niet te vergeten, daar aan de parkeerplaats staan er ook. Kan je vertrekken naar de grens, naar Sint-Niklaas en zelf tot Antwerpen fietsen. De locatie van Baarhoed zal ik zodat ook nog even de hub tonen, ben ik net voorbij. En dan die prachtige locatie van ja, wat is dat, Parkpolder, strand of Hulst aan zee. Het is bijzonder populair tussen april en ja, begin september en ook periodes dan meer behalve de wandelingen of fietstochten.
Zo, locatie hier van die radartoren. Momenteel heel veel wind. Dus verder, ik vermoed nog een 12-tal kilometer, kom ik aan in Terneuzen. Dus ik kan via de dijkroute en dus met de wagen hier aan de linkerkant ga je dus ook je route vervolgen. Dus het is een pracht van een streek, ontspannend, ook die frisse lucht, dat is gewoon fantastisch. Gezelligheid hier, die
locatie hier van Barehoed. Het is interessant om even hier langs te komen. Ik zeg in combinatie met Hulsstad. Dan rij je gewoon verder Kloosterzande op. Dan kom je dus hier aan deze prachtige locatie. Die hub hier is in feite ja, wat weggestoken. Het zou misschien wel beter zijn van hem iets dichter te zetten. Alhoewel, je staat dicht, maar je staat net hier in de hoek. Dus de hub hier aanwezig. Kan je dus ook rechtstreeks vanuit België de Klingen naar hier. Of gewoon vanuit Hulsstad vertrek je naar dit punt. Het is bijzonder gemakkelijk. De flextaxi betaalt een klein bedrag. Nee, dat is vaak ja, enkele euro's tot misschien ja, 5, 6 euro vanuit het grenspunt. Dus het is echt een klein bedrag en echt de moeite om hier langs te komen. Dan de verhuring hier van fatbikes. Ook interessant. Die kan je ook terugvinden via het net. Had ik ook de vorige keer getoond. En hier is er ook zeker in de toekomst potentieel nog wel de mogelijkheid van een kleine supermarkt ook te voorzien. Of toch wel een soort, ja, een XL buurtwinkel. Dat is toch ook wel een feit. Je hebt natuurlijk nu wel ook de pluswinkel daar in Kloosterzande. Niet zo ver, maar bon, het is altijd wel een meerwaarde als je ook hier nog zo'n nutspunt hebt. Hè.
Kloosterzande, terug hier de halte van de lijn 10. Zo, ik nader terug het Marijkeplein.